Het speelschema voor het WK hockey in Den Haag is tijdens een persconferentie bekendgemaakt. De vrouwen beginnen tegen Japan en de mannen spelen in Pool B tegen Argentinië, Zuid-Afrika, Nieuw-Zeeland, Korea en Duitsland. Bondscoach Paul van As is tevreden met het schema. De derde wedstrijd Duitsland is met name mooi. Is een mooi moment ook in de poolfase. Dan weet je gelijk hoe ver je staat. Ben je al klaar voor de top-topwedstrijden. En daar ben ik erg blij mee. Ook internationals Robert van der Horst en Marcel Balkenstein zien het wel zitten. Ja, ziet er zeker goed uit. In de wedstrijden op het WK zijn eigenlijk allemaal topwedstrijden. Er zijn eigenlijk geen makkelijke wedstrijden bij. Maar zoals het er nu uitziet met de start en uiteindelijk Duitsland op vrijdag. Ziet er gewoon goed uit. Fantastische pool ten eerste al. En gezien dat we met name Duitsland halverwege de pool hebben. Ja, het is een mooi vooruitzicht. Jullie hebben het allemaal over die wedstrijd tegen Duitsland, hè? Nou, ik vind een wedstrijd tegen Duitsland op een WK in eigen land, die hoort er gewoon bij. Dus dan kan je ze maar beter in de pool hebben. De kaartverkoop voor het WK gaat erg goed. En nadat nu het exacte speelschema bekend is, zal die verkoop een extra boost krijgen. En dat betekent volgepakte stadions bij het WK in eigen land. Dat geeft de internationals veel energie. Ik kijk er echt naar uit. Wanneer je gewoon ook kijkt naar de wedstrijden hier, ze zullen allemaal uitverkocht zijn. Dus je mag gewoon weer voor 15.000 man publiek mag je spelen in je eigen land. En wat mij betreft geen extra druk, maar juist ontzettend mooi. En iets waarvan ik ontzettend zal gaan genieten mocht ik erbij zijn. Het is natuurlijk fantastisch om te spelen sowieso in je eigen land, in zo'n groot stadion. Ja, daar moeten wij gewoon ons eigen huis van kunnen maken. En dat begint eigenlijk bij de eerste wedstrijd, waarbij we met de passie en energie die wij hebben, proberen dat over te geven aan het publiek wat in grote getalen gaat komen. En hopen dat we er iets terug van krijgen, zodat de tegenstander uiteindelijk zich redelijk geïmporteerd gaat voelen. Ja, heerlijk. Ik moet eerlijk zeggen, de sfeer en de ambiance en ook de aanpak van dit WK, ook door de KNB en alles wat er omheen komt kijken, is zo ongelooflijk mooi. Het is de derde keer in eigen land dat we een WK mogen spelen. Dat gaat zeker helpen. Vanaf nu is ook de WK Hockey app te downloaden op je smartphone. Daarop staan alle wedstrijden en al het WK-nieuws. En dat WK komt steeds dichterbij. De internationals kunnen niet wachten. Ja, wat denk jij? Wat ik net al zei, hier in eigen huis proberen een WK-titel te pakken. Een paar jaar geleden in Utrecht is het natuurlijk ook gebeurd in de Galgenwaard. Ja, dat is voor mij persoonlijk een mega inspiratiebron geweest. Dus ik hoop dat ik hetzelfde kan beleven, alleen nu op het veld. Het WK in Den Haag is van 31 mei tot en met 15 juni.